Rond 3 uur vannacht hoorden buurtbewoners in de Biezenknoppen in Zwolle knallen en waarschuwden de politie. Nou, er zijn collega's ter plaatse gegaan en die constateerden inderdaad dat er vermoedelijk geschoten was. Dus op dat moment hebben wij zeg maar een onderzoek gestart en dat onderzoek is gestart door de forensische opsporing en hondengeleiders ter plaatse te laten komen. De Biezenknoppenstraat in Stadshagen hier in Zwolle is op het oog een hele rustige straat. En toch werd vorige week deze buurt al opgeschrikt door een gewelddadige overval. En afgelopen nacht dus door een gewelddadig schietincident. En de buurt die begrijpt er eigenlijk helemaal niets van. De eerste instantie dacht ik van wie vuurt er vuurwerk af, 's nachts om 3 uur. Maar toen hoorde ik op Radio Oost vanmorgen dat er inderdaad geschoten was. Hoeveel schoten heeft u gehoord? Nou, ik had het idee van net een stel vuurpijlen die achter elkaar de lucht in gingen. Nou, ik denk zeker wel een keer of 10. Ik had het niet verwacht, maar goed, het gebeurt. Het is wel heel vervelend dat er 2 geweldsincidenten in 1 straat in Zwolle zijn binnen een week. Maar wij verbinden ze absoluut niet aan elkaar. Hoe dan ook, in de buurt is men wel geschrokken van al dit geweld. Nou ja, het komt wel heel dichtbij. Dat vind ik wel vind ik wel heel kwalijk eigenlijk. Dat zeker, ja. Een 27-jarige verdachte uit Zwolle is aangehouden. Ondertussen gaat het politieonderzoek nog volop door. Buurtonderzoek draait, rechercheonderzoek draait. Dus of er meerdere verdachten in beeld komen, durf ik op dit moment nog niet te zeggen. En waar is de politie nog naar op zoek? De politie is op dit moment niet zozeer op zoek naar iets specifieks, maar wel naar getuigen die eventueel nog een aanvulling kunnen geven op hetgeen wat wij nu nog niet weten. Thank you.